Een speciaal nieuw zeehaventeam van de politie moet de Zeeuwse havens onaantrekkelijker maken voor drugscriminelen. Als u mij vraagt, zijn we er dan? Nee, zeker niet. Dit is een begin. En ik denk ook dat we nog meer politiecapaciteit nodig hebben in de toekomst. Maar we kunnen goed van de kant op deze manier. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Teleurstelling over schrappen dancefestival. En oudste huis van Zierikzee wisselt van eigenaar. Goedenavond. Zeeland krijgt een speciaal zeehavenpolitieteam. Een lang gekoesterde wens die dit voorjaar in vervulling gaat. Het team wordt uiteindelijk ruim 20 man groot en moet de drugsmokkel in de haven zien terug te dringen. Omdat er in Rotterdam extra wordt gehandhaafd, verplaatsen de criminelen zich onder meer naar Vlissingen. De afgelopen 2 jaar nam de hoeveelheid gevonden drugs in de Vlissingse haven flink toe. In totaal werd er in 2022 zo'n 8200 kilo cocaïne gevonden. Dat is bijna 4 keer zoveel als het jaar ervoor, toen er ruim 2100 kilo werd onderschept. Omdat in de Rotterdamse haven drugsmokkel nu harder wordt aangepakt, moet nu ook Vlissingen meer gaan doen om criminelen af te schrikken. Ja, en ik praat erover verder met verslaggever Niels Schuurbiers, die voor ons in de haven van Vlissingen staat. Niels, er werd aanvankelijk om 10 miljoen euro gevraagd om de havens veiliger te maken. Maar de Zeeuwse gemeentes krijgen er uiteindelijk maar 4. Kunnen ze daar eigenlijk wel wat mee? Ja, daar kunnen ze natuurlijk niet alles mee doen wat ze wilden. Maar zoals ze zeggen, het is een goede eerste stap. Een eerste stap naar meer politie in de haven en een betere beveiliging van de haventerreinen van Moerdijk, Terneuzen en toch vooral Vlissingen. Want met die 4 miljoen kun je nog steeds leuke dingen doen volgens de organisatie. Nou, dat geld is bedoeld voor onze aanpak om zeg maar fysieke maatregelen te nemen. Hogere hekken, de infrastructuur te wijzigen, de toegang. Maar ook met bedrijven samen te werken, informatie te delen. Ook personeel te laten trainen om te zorgen dat zij ook die signalen kunnen herkennen. En bovenal ook zorgen dat er voldoende politiecapaciteit in de zeehavens is. Van de 4 miljoen euro gaat er jaarlijks 1,2 miljoen structureel naar de politie. Dat we daarmee hopen om toch zo'n 8 à 9 extra politiemensen te kunnen inzetten die zich met name met de opsporing gaan bezighouden. Daarnaast hebben we natuurlijk, maar die zijn er nu ook al, sowieso mensen van de havenpolitie die actief zijn hier in onze havens binnen Zeeland, West-Brabant. Ja, Niels, wat is nu eigenlijk de verwachting van al die politie-inzet? Gaan ze straks ook meer drugs onderscheppen? Ja, dat zou je wel denken. Hè? Meer politie, meer training, dus gaan ze meer drugs onderscheppen. Maar het is nog maar de vraag of dat het resultaat kan zijn. Want dat zou natuurlijk zomaar kunnen. Maar aan de andere kant is het de bedoeling om met deze extra maatregelen dusdanig veel afschrikking te creëren dat criminelen deze haven helemaal links laten liggen. Dus zou het ook een goed teken kunnen zijn als ze straks helemaal geen drugs meer vinden. Ja, nu kwam burgemeester Dijkstra van het weekend nog in het nieuws, want hij riep op aan zijn Rotterdamse ambtsgenoot: kom eens op de koffie, hè? Met andere woorden, ga eens met ons samenwerken. Hoe staat het daar nu mee? Ja, die koffieafspraak is nog niet gepland, zei de burgemeester tegen mij. Maar dat hoeft ook niet per se dat kopje koffie te zijn, zei hij. Het is gewoon belangrijk om de lijntjes kort te houden en dat overleg op te zetten. Omdat in Rotterdam gewoon heel veel expertise bestaat over hoe je dit het beste kan doen. En dan kan het geen kwaad als er meer wordt samengewerkt. Ja, even terug naar Zeeland. Wanneer gaan de nieuwe zeehavenagenten hier beginnen? Het is de bedoeling dat de komende maanden dat team langzaam maar zeker wordt opgebouwd. En dat dus die ruim 20 agenten, dat team compleet is zo tegen de zomer. En dat ze dan echt van start kunnen. Niels, dankjewel. Het Openbaar Ministerie overweegt om de boetes voor illegaal ontgassen te verhogen. Dat meldt NRC. Schippers die olie of chemische producten vervoeren lozen de restdampen van hun afgeleverde lading voordat ze een nieuwe vracht kunnen laden. Bij het illegaal lozen komen er kankerverwekkende stoffen in de lucht. Nu zijn de boetes voor het illegaal ontgassen lager dan de kosten voor het afvangen van de restdampen met een technische installatie. Daardoor is het voor schippers lucratiever om een boete te riskeren dan de gassen legaal te lozen. Een vrachtwagen met een kraan heeft een flinke ravage veroorzaakt bij de Sluiskiltunnel gisteravond. De kraan stak uit en sleurde daardoor de matrixborden omver. Door de ravage moest de tunnel in beide richtingen worden afgesloten. Rond 2 uur vannacht kon de tunnel weer open. Het duurt naar verwachting een paar maanden om de matrixborden te vervangen. Wat in de Grote Kerk in Goes met Thank Goes is Friday wel kan in Middelburg in de Oostkerk niet. Een dancefeest organiseren. Het geluid zou in Middelburg te hard zijn. Een bittere pil voor organisatie en bezoekers. Een opluchting voor omwonenden. Gewoon enorm teleurgesteld. En ik denk ook eigenlijk een gemiste kans voor heel veel partijen binnen de gemeente. Absoluut, ja.
Heb je enig idee wat er mis is gegaan? Interpretatie van de vergunning. Dat is uiteraard niet onze discussie als organisator. Dat is een discussie tussen de Oostkerk en de gemeente Middelburg. Maar die interpretatie die is van de vergunning en wat daar nou wel en niet binnenvalt, dat is misgegaan. Een prachtige locatie voor een feest zou je zeggen. Maar deze kerk ligt ook tussen de woningen. En daar maken omwonenden zich zorgen om. De omwonenden die ik gesproken heb, lopen er tegenaan dat er gewoon geen communicatie is. En ze maken zich ook zorgen of zo'n grootschalig feest haalbaar is in deze omgeving. Heeft u in de voorbereiding omwonenden gesproken? Nee, dat hebben we niet. Ook omdat ons verteld is dat alles ruim binnen de voorwaarden van de vergunning georganiseerd kon worden. Dus ja, die noodzaak was er op dat moment helemaal niet. In Goes worden al een aantal jaren dancefeesten georganiseerd in de kerk en daar is geen bezwaar tegen. Ik denk dat het wel een groot verschil met Middelburg is dat we hier zo een kerk hebben die echt midden in het centrum van de stad ligt. Weinig bewoning eromheen, dus ik weet niet precies wat de problemen daar zijn, maar ik begreep dat het toch inderdaad een beetje daarin ligt ook. De organisatie in Middelburg is nu op zoek naar een andere geschikte locatie. En mochten we echt op korte termijn niks alternatiefs kunnen organiseren voor 1 april, krijgt uiteraard iedereen zijn geld terug. Ze hebben er een tijd op moeten wachten, maar vandaag is het eindelijk zover. Na jaren geen bioscoop kunnen mensen in Hulst weer naar de film. Fantastisch. We hebben al kaartjes geboekt hoor. Ik ben benieuwd hoe de binnenkant eruit ziet en te kijken of er nieuwe films komen. Binnen wordt er nog druk gewerkt om alles klaar te maken voor vanavond. Hey Paul, even dat plastic, want anders is het te lang. Wat plankjes die we op moeten hangen hier en daar en de kassen die even goed gezet moeten worden. We starten vanavond ook met 1 zaal. Eigenlijk moet je zien, we zijn aan het warm draaien. Want de officiële opening is pas 28 maart. Dan gaan we met alle 3 de zalen draaien. Maar we beginnen nu alvast met de 2 kleine zalen. Ja, en wie denkt vanavond nog even naar de film te kunnen in Hulst heeft pech, want het is al uitverkocht. De komende maanden wordt er hard gewerkt om het dorpshuis van Hans Weert zoveel mogelijk zelfvoorzienend te maken qua energie. Het gebouw krijgt naast warmtepompen ook nog zonnepanelen en ledverlichting. Dit om de energiekosten van ruim €2000 per maand te drukken. De energiekosten reizen de pan uit, gasrekening, elektriciteitsrekening. En om ook de beheerder te helpen in de energiekosten, ga je dan eigenlijk toch overwegen om van gas af te gaan. En dan wordt deze keuze dan snel gemaakt. De aanpassingen kosten om en nabij de €100.000. De warmtepompen worden door de gemeente betaald, de rest betaalt het dorpshuis zelf. 3 dagen na haar overwinning op het WK veldrijden in Hogerheide is Jirien van Anrooy gehuldigd in het gemeentehuis van Capelle. Ze kwam op gepast vervoer. Van de gemeente kreeg ze als aandenken een ingelijste foto van het finishmoment. Zondag was sowieso een bijzondere dag voor Van Anrooy, want ze was ook jarig en werd 21. Reden voor een dubbel feest dus, wat ze dan ook tot in de kleine uurtjes heeft gedaan. Het is een van de oudste woonhuizen van Zeeland en het oudste van Zierikzee. Huis De Hane uit 1450. De afgelopen 70 jaar was het in bezit van de gemeente, maar die heeft het nu verkocht. Nou, we zijn in huis De Hane, beroemd om zijn eeuwenoude gevel. Rond 1450 is het huis gebouwd, maar als je ziet hier binnen is het minder oud. En in de afgelopen 70 jaar is eigenlijk het hele huis van binnen van kop tot staart aangepakt en vervangen. Dus van binnen zit er weinig ouds meer in. Het huis dat jarenlang in handen is geweest van verschillende kooplieden dankt zijn naam aan de 2 haantjes op de voorgevel. De herkomst is niet helemaal duidelijk. Het zal waarschijnlijk een persoonsnaam zijn geweest van iemand die De Haan heeft geheten. Het enige dat we weten is de 2 haantjes op de voorgevel. En in 1565 is de vroegste vermelding van deze huisnaam. Dus ze zitten er al een tijdje op, ja. Dat is te zien. Als je goed kijkt, het is even zoeken, maar ze zitten er nog steeds, ja. Een ander bijzonder verhaal over het huis is de bijnaam Tempelierenhuis. De Tempeliers, een ridderorde die in 1312 is opgeheven, die heeft nooit in Zierikzee gezeten. Waarschijnlijk hebben de Tempeliers, is dat verward met een andere orde die hier in de 13e eeuw heeft gezeten. En dat was de orde van de Eksterbroeders. En die zijn rond 1270 verdwenen. En dat was een vaag besef dat hier nog in de stad leefde en dat is op den duur een eigen leven gaan leiden. In 1954 veranderde het pand voor het laatst van eigenaar. Toen heeft de gemeente het pand gekocht. En toen stond de voorgevel bijna op instorten, dus toen is zelfs de straat afgezet. Omdat men letterlijk bang was dat de gevel voorover zou klappen.
Verschillende restauraties volgden met als belangrijk doel de gevels zo goed mogelijk te herstellen en bewaren. Na 70 jaar zorg voor het pand vindt de gemeente het tijd om het te verkopen. De gemeente ziet het niet als haar taak om dit pand op te knappen, appartementen in te doen. We zijn geen huurbaas, dus daarom verkopen we het. De gemeenteraad heeft wel bepaald dat we het wel aan iemand of een stichting moeten verkopen die iets met monument heeft en die er ook alles aan zal doen om dit fraaie monument in stand te laten en nog mooier te maken. Het pand is verkocht aan Stichting Burgerweeshuis in Zierikzee. De nieuwe koper gaat het helemaal verbouwen. Hij gaat hier appartementen in maken, want er moet natuurlijk ook wel een verdienmodel zijn om dit gigantische gebouw ook te kunnen onderhouden. En het gedeelte waar we staan, dat als het goed is, wordt dat de winkel voor de Wereldwinkel. Aan de verkoop verdient de gemeente niks. Het is voor een symbolisch bedrag naar de stichting gegaan. Maar zij moeten natuurlijk vele tonnen investeren om dit weer fraai te maken. En dan verdienen we er in zoverre wel wat aan dat wij dit mooie pand voor onze gemeente behouden. In tegenstelling tot gisteren geen strak blauwe luchten, maar bewolking, wat leidde tot een vrij grijze toestand en ook redelijk koud. Vannacht daalt de temperatuur tot rond het vriespunt, met mogelijk mist als gevolg morgenochtend. In de middag enkele opklaringen bij maximaal 8 graden. En dan nog even dit, want in het kanaal van Gent naar Terneuzen is een plastic invanginstallatie geplaatst. De installatie die in de buurt van Westdorpen staat moet voorkomen dat er plastic in de richting van Sas van Gent stroomt. De installatie staat bewust bij Westdorpen omdat uit onderzoek blijkt dat daar het meeste plastic afval zich ophoopt. En hoe die installatie eruit ziet en werkt vindt u terug op onze site en in de app. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.